De scholen zijn weer begonnen. Bij de Hommel stonden de leerkrachten, de leerlingen en hun ouders maandagochtend al te popelen voor de start van het nieuwe schooljaar. Eerste schooldag, hoe voelt dat? Nou, altijd een beetje spannend, zowel voor de juffen, meesters als voor de kinderen. Maar ook vooral weer heel veel enthousiasme en heel veel zin in om van start te gaan. De eerste schooldag, ben je blij dat je weer naar school mag? Ja, het is wel een spannend eerste schooldag, maar ik ben wel blij. Ja, ik ben wel blij. Vrienden zien, leren. En ja, ik heb school altijd al leuk gevonden, dus voor mij is dat niet zo'n probleem. En wat is jouw favoriete vak dan? Ja, gym, buitenspelen. Ik ben wel van het ravotten, zeg maar dus. En wat is er zo leuk aan school? Ja, je leert allemaal nieuwe dingen en je kunt vrienden maken en zo. En allemaal dat soort dingen. Het buitenspelen, je bent echt heel vrij. Ons schoolplein is ook wat groter dan normaal, dus je kunt echt fatsoenlijk rennen. Je kunt heel veel, het is net aangepakt. Dus je kunt nou ook wat meer ontdekken. En ja, de meeste juffen waar je bij hebt gezeten, die zeggen dan ook gewoon van hi Levi, hoe gaat het met jou? Ja, het gaat goed. Dus de meeste juffen die kennen je nog. En heb je een leuke vakantie gehad? Ja, heel leuk. Ik ben naar pretparken geweest en naar België en ook meer en met mijn vriendin gelogeerd. Ik ben nog op vakantie geweest, ik ben in kampen geweest in Gelderland, Overijssel. En ja, en ik heb nog een pensioenfeest gehad van mijn opa en oma. En ja, nog een hele hoop. De laatste jaren, heb je al een idee wat jij later wil worden? Ja, mijn vader is vrachtwagenchauffeur, dus dat wil ik ook wel graag worden. En als dat niet lukt, ik ben keeper, dus dan zou ik wel graag profkeeper willen worden. Maar anders iets met de handen. Ja, zo'n kinderopvang. Iemand bij de kinderopvang. Nou. Of politie. Ja, vliegende start, dus de komende week is het op de Hommel piloten, vliegtuigen. Nou, we gaan starten met het thema op reis. We werken sowieso thematisch op de Hommel, dus we hebben elke 6 tot 8 weken een nieuw thema. Maar dit wordt een schoolbreed thema, dus ja, doet de hele school aan mee. En dan wordt het op reis. Dus dan krijgen we een reisbureau in de aula en daar draagt elke groep zijn steentje aan bij. En kunnen kinderen dus weer heel veel in ontdekken en in leren. Ja, en jullie hebben ook een schoolhond, dat zie ik ook niet zo vaak. Dat klopt, ja, daar wordt iedereen blij van. Dat zie je denk ik ook al gelijk aan mij. Ja, het is echt heel erg leuk. Bailey is er voor de kinderen. En ook stiekem een klein beetje voor het team natuurlijk. Want de meesten vinden dat ook heel erg leuk. En kinderen die even een momentje voor zichzelf nodig hebben. Of bijvoorbeeld spannend vinden om voor te lezen hardop. Durven dat heel vaak wel bij Bailey. Ja, dus zo wordt Bailey steeds meer ingezet. Ze is nog in opleiding, ze is nog vrij jong. Maar ja, gaat wel heel erg goed. Ja, en jullie hebben binnenkort een opening van een schoolplein. Ja, super tof. We hebben ook lang mee bezig geweest. We hebben een nieuw schoolplein, ook helemaal in het kader van spelend en ontdekkend leren, maar dan buiten. Dus kan buiten les gegeven worden. Kinderen kunnen buiten ook echt ontdekken in de hele rand rondom het schoolplein. Kunnen ze bovenlangs in de bosjes verstoppertjes spelen, hutten bouwen. Dus daar hebben we inderdaad binnenkort de opening van. Je straalt helemaal. Is er nou eigenlijk een mooier beroep dan juf of meester zijn? Ja, ik vind het een geweldig beroep. Ik ben nog altijd blij dat ik voor het onderwijs heb gekozen. Dus wat mij betreft niet. Goedemorgen. Goedemorgen. Komt u maar mee checken. Ja, bagage aan die kant. Ja, oh, ik zie dat je bagage bij je. 4 minuten. Ja.